Praat maar fris. Hier. Praat maar fris. En Wat dan eens? Je wordt al veel en praat naar Fries. En die wil je echt op internet zien. Praat in je mond. Zeg je wel wat. Praat naar Fries. Half 10 jaar op internet. Praat maar Fries. Van Kalm met Zwerg. Doei! Hoi! Voor wie is Marta de Engel? En voor wie is Jackie de Engel? Hoi! Praat maar Fries. Hoi! Goed dat mij je... Nou, met mij was het goed, ja? Oké. En wie met jou wel leuk? Zoek dat helder. Zoek dat nog even later. Ik ben zaterdag.